Mijn spreekbeurt gaat over autosport. Vanaf mijn 3e jaar ga ik mee naar de autocross. Dat komt door mijn vader en mijn moeder, want mijn oom doet aan autocross en mijn vader helpt soms. Nu laat ik jullie de rijders zien. Dit is Jan Roelof en dit is mijn oom Pieter. Mijn oom Pieter rijdt al 32 jaar en heeft veel prijzen gewonnen. Wie zou wel eens een crossauto van dichtbij willen zien? Dan heb ik een verrassing, want ze hebben de auto's meegenomen. Wij mogen op de skierbaan van It's even gebruiken. Wie straks een rondje mee wil rijden in de kevel moet zijn vinger even opsteken. Fris om het kapje. Nee, Wat voor cijferkruid, Mirte? Ja, dit moet ergens in de buurt van 10 en 11 wezen. Dit ken het mooier. Wij vinden het altijd leuk om de weekend te sluiten op een leuke manier. Maar dit is wel heel apart. geweldig. Je bent er helemaal van onder de indruk, zo. Ja, ik tril die vuur een beetje, want Ik heb hier wel wat reden. krijg voor die bocht toen ging zijn rug ervoor een beetje te vieren. Ja, maar goed, ik overleef het wel, hè? Maar het is wel even heftig. Ja.